Van heinde en ver stromen de kisten met appels en peren toe. We hebben goudrenetten en we hebben peren en kweeperen en Ingrid Marie. En nog wat schellinghoutertjes en zoete appelen en van alles en nog wat. Veel Beemsterlingen weten niet meer wat ze met de grote hoeveelheid fruit aan moeten. De mobiele sappers biedt uitkomst. En nu zijn we gestart. Als ze gewassen zijn, gaan ze naar de shredder, een soort versnipperaar. Die maakt er een soort pulp van, een moesje. En dat moesje dat kunnen we zo meteen uitpersen. Nou, de klokhuizen, de pitjes en de steeltjes die passen niet door de zeef. Dus die komen er hier aan de bovenkant uit. Hoeveel kilo? 1000 kilo denk ik. Zoiets, schatten we in. Dus het wordt flink doordrinken. Ja, nou, wij willen appelsieder ervan maken. Dus dat wordt ook flink doordrinken, maar dat is ook lekker. Het lekkerste is als er wat peren doorheen zit. Appelsap, wordt gezegd appelsap, maar het is appel. Heel klein beetje perensap is erbij. Dat is het geheim van de smid? Dat is het geheim van de smid, ja, dan smaakt het op zijn best. In het gewone leven zijn ze decorbouwer en vrachtwagenchauffeur. Maar 2 maanden per jaar persen ze sap. We kwamen in een huis te wonen met 35 hoogstam-appels. Ja, daar kun je niet tegenaan bakken. Nou, in het eerste jaar denk je dan appelmoes en appeltaart. In het tweede jaar denk je, jeetje wat veel. Ik ga met een handpers wel eens proberen of ik er sap van kan maken. Nou, toen hebben we op een gegeven moment ergens via internet natuurlijk iemand gevonden die dat voor ons kon persen. En daar werden we zo enthousiast van dat we uiteindelijk hebben bedacht, kom, dat gaan we zelf doen. En zie daar, onze fabriekje. Goeie opbrengst? Ja, goed 150 liter sap, hè. Even. De auto zit weer vol. De auto zit weer vol. Het is gelijk een sauna, want het is 80 graden al die pakken. Lekker zweten naar huis. Lekker zweten naar huis.